Van de rijke en de welgestelde familie Keulen. En de familie had bovengronds nog wel landeneigendom. En was je landeigenaar bovengronds, dan was je ook eigenaar van de Merkel daaronder. Toen, nou niet meer hoor, maar toen wel hè. Dus hij had hier wel degelijk iets in de melk te brokkelen. Geëerd in 1877 met zijn overlijden met dikke dag gesleten. Nou ziet hij hier wel kleur. Ik beweer.